Jeetsassen, Steve welkom bij de nieuwe vlog. En vandaag ga ik hier weer met een verhaal aan doen. Het is niet voor mijn dag te werken, we gaan een keer aan mijn auto werken. Nee, je gaat hier eerst wel al zien in de titel, maar met een Ford Fiesta gaan we naar wintermodus. Ja, dan word ik ook mijn werkkleren aan doen. Wat verdikken zeg. Hopla, wanneer ik kan arrangeren. Nee. Dus ik ga dat hier allemaal in doen. Ik ga mijn winterbaan leggen, meer gaat dat nog niet zijn. Heel misschien gaan er wel nog dingen aangepast worden. Maar dat staat niet voor in dat filmpje leggen, ze. Nu, en dat filmpje is mijn winterbaan leggen. Eigenlijk is het een echte winterbaan, het is een regenbaan. Maar goed, enfin, het is een andere zand, een heel zandboutique. Ik zeg, ik ga er een vlog van maken. Voilà ze. We zien het nu. Tot ziens, gasten. Voilà ze gasten, waar ik er even in. Kijk ze, hier, je staat hier geparkeerd. Moet ik kijken, hier is weer zo veel les wind. Dat zijn dus mijn zomerzanden. En we gaan dat dus veranderen naar mijn winterzand. Nee, kijk. Hier ze, hupla. En ja, kijk, hier heb ik ons kapje een keer afgedraaid. En maar een uur getest, we gaan er toen even vliegen. Nee. En hier ze, dat zijn mijn winterzanden. Oh, eigenlijk hier, ik kan het hier wel zien. Ze. Staat erop. De Rhine Tire. Ik pees als dat wil zeggen, de regenbaan. Oh ja, het zou een regenbaan zijn vanaf nu. Hupla, we gaan er even vliegen. Nee. Ik zeg. Als dat ook een karken, we gaan dat moeten zien. Nee. Hupsa, de sluizen eraf, woest er ook een klein beetje te kussen. Hopla! Denk luchtje hassen. Hopla, als je er eerst die thee zetten zo mooi. Hups is 1, is nummer 2. Is nummer 3. Bus tegen het witte. En is nummer 4. Hopla, daar staan ze dan. Hey? De zandjes. Hupla, mijn skateboard ook aan elkaar, dat is een skateboardje. Hupla, veilig aan de kant, dan hebben we nog een nieuw gevoel. En maar wel een keer een vrede hier ook. Tot voor dit kan ik niet ver vinden. Ik ga ook een bekijken dat het profiel dan is. Dan is hier goed zien. Aha. Kijk ze gasten, de die en 4 jaar of worden gelegen. Deze is meer afgesleten dan de deze. Ik weet niet, dat vlees toch niet zien hier op de video. Maar ik ga die toch even proberen te doen zetten. Hopla. Dus kijk je gast toe. Hier. Ik ga het even proberen te leggen. Hier zitten een blokjes in. En hier zit profiel. De band biedt aan 10 blokjes. Dat wil zeggen dat ze biedt aan versleten zijn. Maar dat aan het einde. En toen hebben we hier de die. Waar ik heb dressing gestuurd. Hopla. En kijk, hier zie je dat er nog veel meer band is tegen dat we aan dat blokje zitten. Hoe komt dat er nu? Dat is omdat dat een voortrekker is en dat een los trekt op zijn voorwiel. Dus de voorwiel, of het zit er onder steen en nog in. Hopla. Dus de voorwiel verslinkt veel rapper. En nu gaan we dat oplossen door hun de achterbaan van verleden jaren overhoorn te leggen. Dat kan niet rommelen. Allee, we gaan eraan beginnen. Nee. Ik ga eerst een keer kussen. Dan gaan we de andere erop halen en die erop steken. Nee. Ja. Dus we gaan de auto omhoog zetten met zijn achterwiel van de grond. Dat wil dus zeggen, dat kan gewoon opkrijgen. We moeten nu nog niet omhoog gaan. Hup, we gaan naar beneden gaan. We gaan even proberen, gasten. Hup, maak dat met de plekjes zit. Bus. Wat verdikt dat. En dat is zo goed. Dat is hier een beetje Johnny Zand die erop ligt. En de zand die er nu op komt, is eigenlijk een beetje meer rallyzand. Oh, met die zand die er nu op komt, nee, ga je weer naar rallyhoek in. Voilà, hier staat een beetje van de grond. Hups, maak dat hij goed vast te staan. En van nu moet je moeten kunnen met de volle huis. Hups. En de vliezen ermee. Zodat je moet kunnen losgaan. Hopla. Hey, dat is hier gasten, vlog erbij. Dat is hier juist lekker, ja gasten. Amai. Ik moet maken nou een score in zijn voeten zetten. Ja, die zat er zo los. Oh, zoals niet los voor te rijden, gasten, moet je er niet pijn naar krijgen met een los wiel.
We hadden de wedstrijd testen, dat spel, dat is een nieuw spel. We zeggen, we gaan lekker testen naar voorhand. Voilà zijn gasten, dit kadet is eruit. We gaan dat hier aan de kant leggen. Zeg. En ik heb hier ook het gewoon van dicht gasten, moet hier kijken. Hopla, als de stok mee wilt, dat is dus een auto van de onderkant zonder wiel. Hey? We gaan nu zeer voor doen. Ik ga kijken voor mijn stok hier weer te installeren. Zeg. Hopla, dat zou hier moeten goed zijn, ongeveer. Hopla, je hebt zijn statiefje. Nog een beetje verdraaien en doen. En hoppatas. Wat je daar ziet liggen, dat is het beertje van Lubas. Ja, dus een ons speelt eind met zijn knuffeldiertjes. Oh. Waar is mijn sluis? Gas maar aan hier. Ga ik mijn sluis opgepakt daarom. Eerste, kletsen. Die boot nog een klein beetje afkussen. Ho. Eerst als ze de metaal niet hebben, we kunnen er wel een keer afkussen. Dus kijk, dat is 15 inch en dan wordt, die andere zand die er heb lagen voor van de zomer, worden basic 17 inch. Dat inch, dat is eigenlijk de grootte van de zanten. Dat als je met je kleinere zanten zijn, waardoor dat ook heel anders gaat doen. Versta je? Allee, we gaan hier een keer proberen, gasten. Zo moet als we dat nog veel. Ja, maar ik ook geen garagist, probeer ik hier ook maar het wat in. En nu weet ik wel dat we professoir moet uitdraaien. 1. De vorige keer dat ik daar was aan een holmolen met de hand. Zonder zit een bollenair. Dat moet ook van eens, maar ja. Als je zit een bollenair in, kan je dat wel gebruiken, gasten. Dat is wel. Gewoon een andere met de hand. Hier aan de screen moet ik zeggen wat dat heel erg van peest. Goed, dan kijk ik voor zo'n flappenbrand dan van Sparco. Je kent dat, mudflaps noemt dat eigenlijk. Maar ja, spetflappen zeg je dat tegen wie. Misschien doet dat schoenen zijn en misschien ook niet. Als over in de winter en voor iedere rally-stijl. Voilà, kijk ze. Mijn wiel is nu aangespannen met de hand. We gaan hem nu zakken en we gaan hem testen. Ja, het is gewoon gasten. Ik moet nou zo in hebben. Dat je dat in één keer op 3 wielen aan het doen bent. Dus wat dat hier moet houden, het ook verschillende standen, niet precies. 1, 2 en 3. We gaan dat hier eerst een keer doen, het niet eerst. Maar we gaan dat hier een keer proberen eerst. Dat is ook allemaal een nieuwe voor gasten, dus... Let wat ik zeg, ben ik geen garagist. Dat hangt ook provisoir vast. Nu op het tweede stand, want je moet altijd nooit aanspannen van de eerste keer allemaal het open. Want anders is die spanning niet verdeeld. Met snowboarden is dat al zo. Ik heb een loze geduwd dat moest stoppen. Voilà, dat hangt er nog aan. Normaal is het dan moeten in orde zijn. Voilà, hupla. Op naar de volgende zanten. Dan is er met een kappetje, moet dat er eerst opdraaien. Dan kan stilwaarts span. En dat kan eigenlijk ook gewoon normaal vast te zitten. Nee, dat is hier zoals ik al hoog.
een draaispel bent. En nu dat kappetje erop gerutsen. Hups, dan allemaal een beetje vlotter. Dan dat ik het pees in zet. Tada, het is dat hè. Wat een miserie eigenlijk niet. Auto's gasten moet dan nooit aan beginnen. Het is los zo werk dan. Nu de bollen uit, weer los draaien zetten van eerst. Dan gaan we beginnen niet. Want ik dus zei dat we een beetje moeten gebarentalen klappen, want de compressor was heel hoog allemaal. Eraf. Die gaan we aan de kant leggen. Hopla. En nu moet dan direct. En zo gaat dat hier. Hier zijn. Rain Sport 3. Rain Sport 3. Dat wil zeggen. Als het regent, dan we ook een sport maken. Moet maar dan weer juist de gatje zitten. Hoppatas. Hetzelfde verhaal lijkt nog eens. Kijk, we zitten er goed in. Ja. Eerst weer de bas draaien met de hand. Het is eigenlijk hetzelfde verhaal lijkt van achteren. Niet dat je al voor moet nog een beetje dit of dat extra doen. Hetzelfde verhaal. Gewoon vast te draaien met de hand. Hey, en bij een beetje gasten zit ik in het team van Max Verstappen voor banden te wisselen. Nee, je ziet dat hier wel. Ja. Gaan we dat toen zien staan zetten, maar dan en dan arrangeert ze. Kan ik het dan gewoon weer fixen. We gaan het zien. Binnenkort Arne Halwijk op tv bij Max Verstappen. Spok, rustig hier. Hopla. Dat zijn ook allemaal speciale van wanneer ik die botten, ik ga daar een wielboot tegen. En de echte gasten, de echte autogasten, zeggen tegen luknut. Maar ja, luknut of wielbotten, een wielbotten klinkt skom bij gasten. Weer het eerste staan eerst, hupla. Zeggen. Hupla. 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 En. Wacht hier. Hupla. Een tweede stand. Hupla. Voorzichtig zakken. Ja, je spannen hoor. Zakken, zak maar over de rond. Hoofd, schouders, wiel en kont, hupla. Ja. Wel als het. Dat is ook gearrangeerd. Want wel nog achteraf moeten de baan blazen van eerst. Ja. En zo te zien dat ik hem ook een kussen, hè. Man. Dat je moet zeggen dat ik al 2 jaar rond hier zonder hem te kussen. Zo te gewoon. En dan kan je zien, van ik heb maar een jaar met Ribus. Wat ben je aan de andere kant? En normaal gezien, zo kan ik zeggen, hier zit, pak de rommel en pillen van Hinnemelk en drink een slokje. Maar ik hier wat anders. Vitamintjes van de mama. Mama heeft een smoothie gemaakt voor ik, moet je er kijken. En ja, dan is er een pillen van alles, wat fruit erbij. En een beetje fruitsap erbij. En woed, en dat is een spellement die dat allemaal mixt. En hij schat voor dit een goed spel. Dan is hij een beetje eten en drinken topen. En het is eigenlijk nog gezond ook. Nu pas hè, je moet er ook een beetje van Hinnemelk drinken, nee. Maar dat is misschien wel een beetje gezonder. Dat was een zeker geen reclamespotje.
voor de smoothie dat mama gemaakt heeft. Maar goed, we gaan er aan beginnen. Ik kan hier ook heel anders aan pakken. En als straks drinkt, dan mama dat zeker ziet in mijn YouTube filmen. Voilà, ga ik hier een timelapse maken. Ik weet niet of je het herkent, maar een filmpje. Ga me weer zien en ik ga een robotje. En dat is gearrangeerd zijn. En ik dacht dat dat van eens veel langer duurt, maar op film gaat dat misschien 2 minuten duren. Zo is het wat, ja. En dat film ik heel en dat spoelt tot er allemaal deuren. Ik vind dat vrij schitterend en ik ga weer testen, bijvoorbeeld weer samen. Dat komt dik in orde. En moet ik kijken hoe vul dat is. Ik ga het zien, als ik vandaag ga doen voor hem te kussen en anders voor voor morgen of overmorgen. Ik weet het nog niet. Ik weet ook niet, als dat in het filmpje gaat steken, want dat gaat eigenlijk zo speciaal is er ook weer niet in de auto staat te kussen. Enfin, we gaan er even niet. Naslokje, hupla. Voilà, ik ook weer gegeten vandaag. Hopla, voilà ze. De wintermodus is gereden, gasten. Ga je naar een toertje er rond doen, hopla, dat was de rolkrik dat je hier eventjes zag passeren. Ga je naar een toertje er rond doen, zodat je dat hier nog goed kunt zien, Hopla. Ik ben toch blij dat het gereden is, hè. Kijk. Voilà ze. Hey, dat is heel mooi, gasten. Nooit tegen je eigen auto leunen. En zeker niet tegen de auto van het weer anders. Maar dat Max Klein auto doet dat weer niet. Voilà, het eerste wat er nu nog moet gebeuren is uiteraard een kussen. Mijn baan blazen. Maar zeg ik allemaal dingen dat ik bij zit dat niet heel belangrijk zijn. Voor in de YouTube te steken. Want dan heb ik ook mijn auto kussen en baan mee blazen. Mijn dak zal hier ook zeggen, ik kan er een keer bij zetten. Want je stond er al te schreeuwen, die zei, godverdikke, je ziet me vergeten in de YouTube hier, ik zei, hallo, kom in maar. Erbij. Dus ik heb hier ook een score erbij gezet zijn. En wat was het? Dat zal het laatste van de vlossen zijn. Alles is, Stefan, bedankt voor het kijken alweer. En ik zou zeggen, tot de laatste keer, vergeet niet te liken en te abonneren. Vergeet ook niet te reageren wat dat je nu zo tegen van zo'n Sparko met flaps. Hier zijn een spatflap naam en achter van één stoof. Dat is het coolste. Ja of nee? Ik zit er nog in twijfel. Allee, tot de laatste keer gasten en tot de compliment aan iedereen dat je tegenkomt vandaag. Voilà, meer kan ik niet zeggen. Salutjes,